Hashtag ITQ Dreamjob. Ja, wie wilde geen droombaan? Eentje die je energie geeft, die je groter maakt of die je een thuishonk geeft. Mijn naam is Ilona, ik werk voor ITQ als HR-manager. En ik kijk enorm uit naar het gesprek van vandaag met Ellen. Hoi. Hoi. Ellen werkt als accountmanager op onze afdeling sales. Welkom. Dankjewel. Ik heb eigenlijk direct een vraag voor je. Als jij jezelf in 5 woorden zou mogen introduceren, wie ben jij dan? Dan zou ik zeggen nieuwsgierig, energiek, sociaal, verantwoordelijk, betrokken, enthousiast. Dan hebben we al 5 gehad, denk ik. Ja, dat denk ik ook wel. Ik zou er nog meer over jou kunnen opnoemen. Maar mooi samengevat, dat is denk ik echt Ellen. En als je de koppeling maakt naar, ik hoor heel vaak van, weet je, ITQ heeft echt DNA. Hoe zie je dat bij jouzelf terug? Wat is voor jou het DNA van ITQ? Voor mij betekent ITQ echt, zoals we het ook naar buiten toe brengen, dat is een soort familie. Dus het is een onwijs wij-gevoel. Dat heb ik ook, ervaar ik ook echt zo in ons sales team. We hebben een hele leuke club met mensen waar we heel veel lol maken, maar ook hard kunnen werken en elkaar echt ondersteunen en helpen waar nodig. Dus het is echt teamwork. Dat is ITQ voor mij. Leuk. Ik herinner me ook nog een keer een planking contest op de afdeling. Ja. Mee mogen doen. Wie heeft er uiteindelijk gewonnen? Vooralsnog staat onze projectmanager Thomas van der Hoef op nummer 1. Ja. Ja, oké. Okay. Niet verrassend. Nee. Als je kijkt naar jouw baan, hoe zou je, weet je, als je een dag zou moeten omschrijven, wat kom jij allemaal tegen? Ik sta natuurlijk opgesteld om nieuw business binnen te halen en om mijn klanten zo goed mogelijk verder te helpen. Dus ik ben eigenlijk altijd op zoek naar mooie bedrijven die bij ITQ passen, die we verder kunnen helpen op VMware-vlak. Dus ik ben veel aan het searchen, bellen, contact aan het maken met organisaties om te kijken of we ze daarin kunnen ondersteunen. Verder doe ik nog wat, onderhoud ik het contact met PSO, dat is ook een onderdeel van VMware. Dat is een partner natuurlijk van ons. En daar krijgen we ook aanvragen van binnen, dus dan kijk ik wie daar het beste op zou passen binnen ITQ. Dat is een beetje in de notendop waar ik druk mee ben. Leuk. En als je, qua ontwikkeling, hè, ITQ steekt veel tijd en energie en de ITQ'ers ook in jezelf verder ontwikkelen en daardoor ITQ weer verder te brengen. Ja. Als ik die koppeling naar jou maak, wat heeft ITQ voor jou gedaan om je verder te brengen en andersom, wat heb jij zelf voor ruimte gevonden om je verder te ontwikkelen? Dat is een mooie vraag die je stelt. Ik werk nu 1,5 jaar bij ITQ en ik zit nu in mijn tweede rol. Dus dat geeft wel aan dat als er kansen zijn, dat je die mag en kan pakken. ITQ heeft me enorm daarin gesteund en geholpen door me persoonlijke coaching aan te bieden. Daarnaast zijn er ook trainingen die we volgen. Dus we hebben met het hele team een sales training gevolgd. Die heel intensief was en ook super leerzaam en ook wel uitdagend, maar dat brengt je heel veel. En daarnaast kunnen we de kennis van op VMware vlak, waar ik ook onwijs hard aan moet werken, want ik kom niet uit de IT, is er een university vanuit VMware waar je ook allerlei trainingen en soort van colleges kan volgen. Ja, en ik heb een bak aan ervaring om me heen lopen. Alle consultants die er zijn, mijn collega's. Ik hoef maar een vraag te stellen en er is altijd wel iemand die me wil helpen en wil antwoorden van waar ik de informatie kan vinden of hoe ik de klant verder kan helpen. Dus ik ben zeker niet alleen en ik word daar enorm in geholpen. Mooi, mooi. En feestjes. Hebben wij hier feestjes? Die zijn, ik heb er nog niet zo heel veel mogen meemaken, maar wij maken van elke dag eigenlijk een feestje bij ITQ. Het is echt, niet om op te scheppen, maar we hebben gewoon echt heel erg veel lol. Er wordt elke dag worden grappen gemaakt, er wordt knijterhard gewerkt, maar er is altijd ruimte voor iets leuks, iets gezelligs. Op eigen initiatieven, borreltjes buiten de deur, nu het weer mag, dansjes. Maar ook echte ITQ-feesten, die worden groots aangepakt. Je wordt in de watten gelegd, je wordt verrast.
En ja, alle verhalen die ik heb gehoord en het eerste grote feest wat ik heb mogen meemaken, voldeed wel aan de verwachtingen. Dat was heel erg leuk. Ik kan hem ook nog herinneren, ja. Ja. Nee, heel leuk om dit allemaal te horen. En ik denk, dankzij jou, dat we weer iets meer weten over hashtag ITQ Dreamjob. Dus dank je wel daarvoor. Graag gedaan. Ja, is er nog iets afsluitends wat je ons zou willen meegeven? Wat ik zou willen meegeven? Ja, ik denk dat er nog... ITQ is onwijs aan het groeien natuurlijk. Dus we zijn op zoek nog naar mensen die met ons mee willen groeien. Dus ben jij op zoek naar een hele vette organisatie die echt staat voor zijn mensen. En jou een warm hart toedraagt om verder te groeien in je ontwikkeling. Dan zou ik zeggen, kom even langs voor een kopje koffie. Kom kijken hoe leuk het hier is. En join ons team. En samen gaan we rocken.